Dit is Helma Verhoeven, maar haar helphond. Goedendag, welkom. Een vraagje, ik heb een assistentiehond bij mij. Mag ik hier een lunch komen nuttigen? Ja, zeker wel. Nevens haar komt het te volle voor dat helphoen weigeren worden in winkels en horeca. Er is in 2016 een wetgeving gerealiseerd dat assistentiehonden niet meer geweigerd mogen worden. Nu zijn we 2 jaar verder en de weigeringen zijn alleen maar toegenomen, echt verdubbeld en heel veel met honderden meer verdubbeld. Het grootste probleem is dat helphoen gauw gezien worden als gewoon huisdier. Ik heb ook een rolstoel. Als ik in de rolstoel zit, dan word ik overal toegelaten en worden de deuren voor mij geopend, want dan ben ik zichtbaar beperkt. Ik heb nu de rolstoel niet bij me, ik ben nog een beetje mobiel, probeer ik ook zoveel mogelijk te doen. Maar dan word je geweigerd, want ik zie er niet ziek uit dan van de buitenkant. Ik heb een andere soort type hond bij me dan een Labrador of Golden Retriever. En dat vindt men raar, dat vindt men moeilijk op een of andere manier. Om omdenken te krijgen van het probleem gaat Verhoeven het hele land terug. Bedrijven die weten hoe de wet werkt en hoe taalitten krijgen van haar een sticker. Nou, welkom assistenthonden. Super. Je mag gewoon Mag ik binnen. u hartstikke bedanken? Ja, jullie ook bedankt. Hè.